Ja, shuffleboard is een hartstikke mooie sport en het komt oorspronkelijk zelfs uit Engeland. Alleen de Duitsers, onze buurlanden, zijn er heel erg fanatiek mee. En shuffleboard is een mix van curling, koersbal, sjoelen ook wel een klein beetje. En het is een hele mooie spelvariant om heel veel verschillende doelgroepen in Friesland in beweging te krijgen. En het is ook een geschikte sport voor senioren? Ja, dat klopt. Inderdaad. Dus zelfs voor mensen die met de rollator of die het zittend vanuit de stoel kunnen doen. Je ziet hier inderdaad toevallig ook wel een beetje de seniorenvertegenwoordiging uit Duitsland. Maar wij hebben het in Friesland ook geïntroduceerd bij senioren, ook vooral in woonzorgcentra. Bijvoorbeeld Leppenheim en Akkum hebben het gedaan. En daar wordt het echt ontzettend enthousiast ontvangen. Oh, minus 10, minus 10. Ja hoor. Ja, nou, we hebben nu zo'n 50 clinics gedraaid in Friesland in voorbereiding op de European Sport for All Games. En wat we nu proberen is om de legacy, het nalatenschap van de European Games, proberen we echt op vaste plekken in Friesland het shuffleboarden te organiseren. Ja, en dat is ons aandachtspunt eigenlijk de komende maanden. Het had wel wat van curling, maar ja, geen ijsbaan nodig. Nee, dat maakt het wel makkelijk. Het enige wat we nodig hebben is een mat. Die hebben we aangeschaft. We hebben 3 matten als Sport Friesland zijnde aangeschaft, zodat we dat dus kunnen gebruiken voor de clinics, maar straks ook kunnen verhuren. En dat maakt het is een soort kliksysteem, een soort laminaatsysteem. Je klikt het in elkaar en dan ligt de mat klaar. En daarmee kunnen we het op heel veel plekken in Friesland neerleggen. Je hebt niet per se een sporthal nodig, want je ziet het kan hier liggen, maar het kan ook gewoon in een gang, bijvoorbeeld ergens in een verzorgingshuis. En op die manier breng je het eigenlijk echt gewoon dicht bij de mensen. Hoeven ze niet speciaal ergens naartoe te komen. Er binnen deze dagen een heel soort bijzondere sporten in Friesland te zien. Maar dit is een sport dat je van denken van nou, dat kan wel eens bluwen hier. Ja, ik denk dat dit inderdaad een hele makkelijke is om blijvend te spelen. En zeker natuurlijk, het helpt wel dat we het materiaal natuurlijk nu al in Friesland hebben. Dat we het op die manier ook makkelijk kunnen uitrollen, zoals wij dat dan noemen. Er zijn natuurlijk echt veel verschillende sporten die wel blijven, maar dit is wel een hele concrete, waar ook heel erg enthousiast op gereageerd wordt. Okay.